Cultuuragenda. Met Reinier Eggen. RTV Parkstad. Rob de la Rooij. Goedenavond, kerel. Goedenavond, Reinier. Vertel even waarvoor jij hier bent. Want je bent een graag geziene gast. Jaarlijks waar je wel altijd even binnen. Maar er zijn nog altijd mensen die misschien niet precies weten wat jij en, laten we maar zeggen, al die mensen die achter het cruise-in-verhaal zitten doen. Beetje naar de oorsprong, vertel. Terug naar de oorsprong, wat ik ook iedere keer weer vertel. Nou, de cruise-in. Cruise-in is een evenement voor oldtimers. Oldtimers alle soorten, waaronder brommers, motoren, auto's, tractoren, vrachtwagens, wat je wil. Als het maar voor 1 januari 1988 is. Jullie hebben trouwens dit jaar iets extra's erbij, volgens mij, hè? 25 jaar jubileum. Nee, dat niet. Maar ook nog een andere categorie. Heb ik dat goed gezien? Ja, nou, we hebben een oproep gedaan. Ja. Maar daar kom ik dadelijk op terug. 25-jarig jubileum, ook nog eens een keer. Ja. Prachtige nieuwe locatie. Ja, laten we het eerst even hebben over hoe het allemaal ontstaan is. Het is ontstaan in 2001. En daar hebben we op de afzendbasis in Schinnen een oproepje gekregen. Althans, mijn toenmalige mede-organisator die was het luisteren naar de Afnoord Radio. Mm-hmm. En daar was een oproep geplaatst voor mensen met oldtimers voor een antiekmarkt op te luisteren. Hij heeft gebeld naar de afzend met de vraag: mogen dat mensen zijn van buiten de basis? Mm-hmm. Uiteindelijk kreeg hij een oké. Zijn er mensen gebeld, waaronder ik. En zijn we er naartoe gegaan naar de antiekmarkt om de boel aan te kleden, op te luisteren met oude auto's. Vanuit dat is het idee ontstaan bij de commander van de basis: hey, hoe zouden jullie het vinden om een cruise-in te doen? Hey, cruise-in, leuk. Maar ja, in Amerika bij alle McDonald's, noem ze maar allemaal op, McDonald's, Kentucky Fried, allemaal die hebben een cruise-in. Het zijn dus evenementen die wat het 's avonds zijn, waar auto's bij elkaar komen. Mm-hmm. Alleen in Amerika is dat natuurlijk een beetje groter dan in Nederland. Dus bij ons werd het dan op de basis gecreëerd, de cruise-in. En we zijn zo gestart in 2001. Dat was geweldig leuk. Voor de Burger King die wat op de basis lag, die was open van 4 tot 8. Mm-hmm. Dus van 4 tot 8 waren we welkom op de basis met onze oude auto's. Dan moest je alleen één nadeel, je moest op een lijst staan. Die lijst werd alleen maar langer. En op een gegeven moment hadden we een lijst, nou, die was langer dan het aantal auto's dat we daar hebben gehad. Het hoogtepunt van die cruise-in was toen 48 auto's. Mm-hmm. Dus we vonden dat al heel wat. Het jaar erop kregen we dus te horen van, ja, ik moet terug naar Amerika. Dus we hadden zoiets van, shit, wat nu? Ja, we gaan gewoon door totdat het punt komt waar ik gewisseld word met de commander. Ik zal mijn uiterste best doen om de cruise-in te laten doorgaan. Nou, wij hadden zoiets van, nou, we laten ons verrassen. We hadden een clublokaal daar gekregen, helemaal diner ingericht. Dus we voelden ons daar wel thuis op de basis. Ja, dat denk ik. Allemaal auto-onderdelen meegenomen voor aan de muur. Top. Nou ja, toen kwam de wisseling van de wacht. Toen kwam er een vrouwelijke commander. Die wou dat wel door laten gaan, de traditie voortzetten. Maar het probleem was, we moesten toen een vrijwilliger vinden die wat de boel beveiligde. En een vrijwilliger vinden die ons te woord kwam staan en onze PR deed. Ja, vind die maar eens. Mm. Dus de cruise-in stierf een stille dood. In dat jaar erop, dat is zonde eigenlijk, hè? In principe wel, ja. Dus ik ben gaan zoeken naar een oplossing. Niet wetende dat mijn toenmalige mede-organisator ook het zoeken was. Alleen tegen hem zeiden ze, je moet het aan hem gaan vragen, want hij is er volgens mij ook naar aan het zoeken. En het zou misschien, omdat hij alle contacten heeft, wel een optie zijn. Dus uiteindelijk hebben we met elkaar afgesproken, even gebabbeld. En ondertussen had ik dus een locatie gevonden. En dat was de Burger King in Kerkrade. Ja, bij het Roda-stadion. Bij het Roda-stadion. Ja. En in 2003 zijn we daar gestart met de cruise-in. Met het idee, als we aan het einde van het seizoen 75 auto's hebben, top, zijn we helemaal happy. Ja. Na 3 weken hadden we er al meer dan 100. Dus het was eigenlijk meer een succes. Dus hebben we 10 jaar gebleven. Met een gemiddelde aantal van rond de 200, 250 voertuigen op een donderdagavond. Tussen 6 en 10 uur. Dus dat is best bijzonder. Maar ja, ze gingen bouwen bij
bij de Arena, Ja. bij het Roda Stadion. Ja, de Arena, dat zeg je goed trouwens. Leuk dat jij het Roda Stadion de Arena noemt. Ja, dat is wel apart. De Arena van Limburg. Arena van Limburg, jazeker. Het Roda Stadion. Ja. Dus met andere woorden, ja, we hadden dus een probleem. Waar gaan we heen? Uiteindelijk zijn we beland in het Schutterspark in Brunsum. Daar hebben we volgens mij 6 jaar gezeten. En van daaruit zijn we verhuisd naar Hoensbroek, naar het Gebrokenplein. Maar door aanhoudend straatterreur en hangjongeren hadden wij zoiets van: dit is wachten op een ongeluk, we blijven hier niet. We hebben vorig jaar een overbruggingsjaartje gehad. Zijn we op een privéterrein geweest van de transportfirma De Vries. Die heeft ons met open armen verwelkomd. We hebben daar 1 seizoen gedraaid. Toen zaten we weer met het probleem, wat nu? Dus zijn we weer gaan zoeken. Het voorgelegd bij gemeente Brunsum, kon ons niet helpen. Toen voorgelegd bij de gemeente Heerlen. Die wouden ons ook niet helpen. Maar dat wouden ze sowieso wel niet. Want met dat straatterreur en die hangjongeren hebben we ook hulp gevraagd en die kregen we ook niet. Maar na wat gediscussieerd kwamen in ene keer opties. De gemeente Heerlen gooide opties naar ons toe. Waaronder Carbon 6. Nou, ik had nog nooit van Carbon 6 gehoord. Carbon 6, jazeker. Mijn crew ook niet. Dus ja, ik vond dat zo leuk klinken. Niet wetende dat ik een link moest leggen naar de mijnen. Want het ironische was dat we in Brunsum een plek hadden gevonden. Ook bij een mijnmuseum. Ja. Tegenover het oude politiebureau. En dit jaar is het jaar van de mijnen, dus het is een inkoppertje, hè? Ja, dat bedoel ik. Ja. En nou zijn we dus beland bij de Oranje Nassau-mijn. Dus de mijnschacht van de Oranje Nassau. Dat is onze hoofdsponsor samen met Carbon 6. Die stelde ons de plaats ter beschikking. Carbon 6. Leg even precies uit wat allemaal gebeurde met Carbon 6. Carbon 6, dat is een... wat ik begrepen heb van het verhaal, hè, dat is een bedrijf. Gebouw, het oude CBS-gebouw in Heerlen. En er schijnen 150 bedrijven in te zitten. Variërend van een dansschool tot een oefenbunker, tot noem het maar allemaal op. Dat zit daar. En daar staat toevallig ook het mijnmonument van de schacht van de Oranje Nassau. En daar staat een heel mooi een parkeergarage is het, met een parkeerdek erboven, met daarboven zonnepanelen. En onder dat complete dek mogen wij staan. Sta je dan mooi droog of sta je in ieder geval gedeeltelijk droog? Je zou zeggen dat je droog staat, omdat je onder de zonnepanelen staat. Maar toch zie je aan de balken dat er water langs heeft gelopen. Dus hoe droog je er staat, we gaan het niet uitproberen met heftige regen. Nee. Dus, maar wij staan eigenlijk zelf met een aantal auto's voor de mijnschacht, voor het mijnmuseum. En er staan allemaal auto's onder de overkapping dan. Plus we hebben een oproep gedaan voor mensen met afstandsbedieningauto's, met RC-wagens. Dat we daar willen we een stuk voor afzetten, dat die ook de mogelijkheid hebben om daar te rijden. Dus het zou leuk zijn als er van die wagens bij zijn. Ik ga eens even naar Sientje. Sien, kom eens even wat korter op de microfoon. Heb ik er opengezet? Ja, ik ga er even openzetten. Sien, wat is jouw rol bij de cruise-in en hoe ervaar jij de cruise-in? Ik ervaar de cruise-in heel erg als leuk. En mijn rol in de cruise-in is crew zijn. Rob ondersteunen met allerlei dingetjes. Auto op zijn plaats zetten, helpen met het opbouwen, afbreken. En wat ook belangrijk is, hè, de matjes onder de auto. Niet meer? Is dat daar niet meer nodig? Nou, we staan op een parkeerdek. Dus het is een parkeerplek. Dus ja. Ja, oké. Voor de mijnschacht wel. Ja, oké. Maar Sien, ga verder. Jouw beleving, want er is natuurlijk meer als een auto op zijn plek zetten. Wat is jouw beleving van de cruise-in als je ziet... ja, dat zijn natuurlijk sowieso allemaal vrienden onder elkaar, zo ongeveer, hè? De meeste mensen kennen elkaar wel, niet allemaal. Ja. Maar het moet ook geen bridge too far zijn om als nieuweling daar naartoe te komen. Hè? Als jij je wilt aanmelden, dan gaan we zo meteen natuurlijk even duidelijk maken hoe ze dat kunnen doen. Hoe lang ben jij betrokken bij de cruise-in nou? Jij het uit je hoofd weet, ik denk zo'n 5 jaar. Nou, ik denk eerder zo'n 6 jaar. 6 jaar. Ja, dan heb je toch een paar coronajaren ertussen gehad. Dat is natuurlijk jammer, hè? Ja. Een prachtige poster is het, hè? Die elke jaar gemaakt wordt. Kijk, New Location staat erop. Original since 2001. En elke donderdag vanaf 19 uur.
Facebook Rob Roy. Dus als jij wil weten waar ze te vinden zijn, Facebook Rob Roy, als je daarop zoekt. Of www.cruise-in.nl of de cruiseinsummerserie@gmail.com. Daar kun je heen mailen. cruise.in.summerserie@gmail.com als jij in contact wilt komen met... kijk eens, de mijn staat er ook op, hè? Mooi bedacht, jongens. Echt waar. Dit alleen al is iets om op je slaapkamer te hebben hangen. Tenminste, vroeger hingen bij mensen posters aan de muur. Ik zie ze nergens meer. Jij wil nog iets toevoegen aan de precieze locatie, zodat de mensen het goed kunnen vinden? Ja, daar bestaan nogal wat probleempjes, heb ik begrepen. We hebben 2 adressen. Mijn Museumpad nummer 2 of de CBS-weg nummer 2. Het komt zich erop neer dat de mensen die wat hier uit Limburg komen, dus uit Heerlen en omgeving, is het oude CBS-gebouw. Dus niet het nieuwe, maar het oude. En als je daar denkt van, ik moet door slagbomen heen, klopt dat wel? Ja, dat klopt. Je moet door de slagbomen heen. Dan rij je als deelnemer rechtdoor, totdat je niet meer verder kan. Dan ga je naar rechts en dan kom je vanzelf op het plek uit. En bij je bezoeker, dan rij je achter de slagboom meteen naar rechts de parkeergarage in. En dan zet je je auto zo ver mogelijk op het einde aan de linkerkant. En dan komt een trapje omhoog, ben je meteen op het cruise-in-terrein. Dat moet je nog een keer zeggen. Dus als je als bezoeker binnenkomt rijden, meteen achter de slagboom rechts de parkeergarage in. Dan helemaal op het einde aan de linkerkant parkeren. Daar is een trap omhoog en dan kom je meteen op het cruise-in-terrein. Nou, kijk, dat is toch makkelijk. En we hebben natuurlijk uitrijden. Normaal 75 cent per half uur. Maar wij kunnen dat aanbieden voor 50 cent voor de hele avond. Kijk eens. Rob, ik zie hier, de kick-off was op 8 mei. Ja. En het eindigt altijd op 25 september. Maar daarna houdt het natuurlijk niet op. Want dan gaan jullie naar de Winter Series. Ja, dan gaan we naar het winterseizoen. Ja, vertel even aan de mensen wat dat winterseizoen inhoudt. Nou, het winterseizoen, het is eigenlijk ontstaan uit eigenlijk meer een grapje. Want er werd, op een gegeven moment stopten wij dus, in het begin gingen wij door tot de 2e week van oktober. En toen hadden de mensen zoiets van, ja, maar nou stop jullie. Maar wat moeten wij dan op donderdagavond doen? Ja. Ja, wat moeten wij op donderdagavond doen? Ja. Wij hadden zoiets van, oké, kunnen om de 6 weken bij elkaar komen ergens, gewoon zonder auto's. Tenminste, als het weer het toelaat mag je je auto meenemen, maar het hoeft niet. Het is geen loterij, het is gewoon gezellig. Benzinegesprekken, stom praten, je kent het wel. En ja, in het begin was dat bij de Burger King. En later is dat verhuisd naar het Schuttershuske. En van daaruit is het verhuisd naar Joe's Place in Doenrade. En daar zitten jullie nog steeds? Daar zitten we nog steeds, ja. Daar krijgen we van Joe aangeboden een leuke ruimte. Sien, ik ga even naar jou. Waarom moeten mensen naar de cruise-in komen? Vertel gewoon even in je eigen woorden. Waarom dat mensen er naartoe moeten komen. Nou, de sfeer is erg gemoedelijk. Daardoor voelen de mensen zich ook heel welkom. Daarom, denk ik. Goed, Rob, waarom vind jij dat de mensen naar de cruise-in moeten komen? Het is laagdrempelig. Iedereen is welkom, zowel bezoekers als ook deelnemers. Voor de deelnemers hebben we trouwens nog altijd een sponsorloterij. Voor de bezoekers kunnen we helaas dat niet doen. Maar ze zijn natuurlijk van harte welkom om te komen kijken. En hoe meer mensen komen, hoe meer vreugd. Ja. En we hopen dat de bezoekers ook niet wegblijven. Dus dat die niet zoiets hebben van, ik heb geen auto, ik kan daar niet heen gaan. Dat kan je wel. Het is voor iedereen. De cruise-in is gewoon voor iedereen. Of je dan met de fiets komt, of dat je met een brommer komt, of dat je met een auto komt. Ook al heb je geen oldtimer, ook al heb je geen oldtimer brommer, je bent van harte welkom. Als jij er meer over wil weten, zoek op Cruise in Summer Series Heerlen. Of als je Facebook hebt, zoek dan naar Rob Roy. Ja. En Rob met R-O-B natuurlijk. En Roy gewoon met R-O-Y. Oftewel een Griekse ei, of noem het maar zoals je wil. En dan kun je daar altijd de actualiteit volgen. Of ze er donderdag zijn of niet. En we zoeken nog altijd nieuwe crewleden. Kijk. Als er mensen zijn die wat zoiets hebben, ze hebben een beetje affiniteit met oldtimers. Ze zijn van harte welkom. Even een gesprekje aangaan. Kijken of het klikt in de cruise-in, of het klikt. En dan kan je crew worden. En we zoeken nog altijd een webmaster. Ja,
Allee. Hebben we alles gehad, Rob? Ik denk het wel, hè? Volgens mij wel, ja. Ja, nou, dan wens ik jullie in ieder geval... wat ik nog wil zeggen. Ja? Allemaal komen. Allemaal komen, waar. Rob, ik zeg bedankt voor de komst naar de studio. Graag gedaan en jullie bedankt voor de mogelijkheid. Sien, blijf vooral daar crewlid blijven. Met hè? de rest van de crew. Ja. Goed. Adieu, waar. Tjus, waar.